Hendrik de Boer van Vinwouden is oud-marinier en had 16 mannen in Nieuw-Guinea zinnen. In zijn tijd wie er geen veteranen werd. Van opvang die geen enkele sprake. Maar we kwamen dus weer om en toen kregen we op schip al 50 groenen. En nou, dat weer dan heel wat. En toen hadden ze mijn volksman Kever, dat vind ik zo mooi. Ik ben naar huis gegaan. En toen ben we losleiden. En daar hebben we nooit geen begeleiding meer gehad. Het je dat ik oprutsen? Ja, heel goed. In 1969 ben ik een jaar in het werk geweest. En toen wist ze nog net van het veteranenverhaal al, PT6. En het had me altijd achtervolgen, na de tijd. Wat heel belangrijk voor mij weer, mijn vrouw. En mijn gezin. Om te bezieken alles een plakte aan is de boer in 1992 vormgegaan naar Nieuw-Guinea. En ik wil heel graag dat mijn vrouw mij gaat. En je zegt er wel zin aan, want ja, je hoort echt wel raar verhalen hier. Net eromheen, maar lezen, want ik ben net zo'n praten daarover. Maar achteraf ben ik heel blij, want nu kan ik met mijn vrouw alles erop praten. Als ik zei het weer dat ze heet, of het stank daar, of de berg weer ze heeg, dan begrijpt ze me. Vier wij de meeste veteranen die in het WTC Expo bij elkaar komen, binnen al wat ouder. Een van de uitzonderingen is de louter Marcel Veenstra. Hij had 2 keer uitgestuurd geweest naar Bosnië in de 90 jaren. Die er al wel wat nijsvarig van Defensie. We hebben een uitredingsgesprek gehad. En, ja, je praat er een hoop over met collega's na de tijd. Met Defensie uitredingsgesprek en zo. En, ja, ik vond het wel goed. Dankzij u kreeg nog de jonge veteranen aandacht. En daar ben ik heel blij mee. Want de jongens verdienen dat. Ik weet wat ik mis heb. Hoe ik behandeld ben. En ik gun het net in.